Wij gaan vandaag Limburgs mooiste fietsen. 180 kilometer. We hebben een leuke vriendengroep vandaag. Dus het wordt een fantastische dag. Ik ga vandaag de 140 kilometer fietsen met heel veel plezier, mooi weer, geweldige entourage. Ik heb er nu al zin in. En we hebben er zin in, het weer wordt goed, de uitrusting is goed, de sfeer is goed. We hebben er zin in. We doen de 120, de donkerblauwe. En we zijn echt fantastisch, vinden we het is mooi weer. Goed voorbereid. Goed geslapen, vroeg op. We hebben er zin in. Ja, ik vond het een fantastische tocht. De omgeving is geweldig. De sfeer fantastisch onderweg. De verzorging in één woord geweldig. Prachtig parcours, goed georganiseerd, mooi weer. Limburgs mooiste is een fantastisch evenement. Hulde aan de organisatie. We hebben enorm genoten. Dit is het mooiste top! Helemaal geweldig. Het is echt Limburgse natuur en lachen hier, hè? Geweldige dag en complimenten aan de organisatie. It's great, Keith, it's great. Never seen this before. De gezelligheid, het feest achteraf. Ja, dit is feest, één groot feest. Ik vond het fantastisch en ik ben er volgend jaar weer. Limburg, Heerlen, fantastisch geregeld. En bij deze Limburg bedankt en we komen terug. Hey, groot fan op Limburgs mooiste.